Niel, mag ik je daar vragen? Niel, dat leuk. Ik heb nou wel Holtenman aan de lijn. Kun je de vrijdagmiddag traditie vastleggen? Jij zat altijd op vrijdag? Ja, ja. Van Smos? Ja, zeker. Oké. Okay. En hoe lang werk jij al bij Actief Werk? Klein jaartje, nog niet zo heel lang. En nieuwe uitstraling van Actief Werk. Elke vestiging die geopend wordt krijgt deze uitstraling. En we zijn er echt wel heel blij mee. En dan heb ik gelijk zo'n gewetensvraag, maar Actief Werk. Ja. Want is dat voortgekomen uit een ander uitzendbureau ooit? Vanuit TENS. TENS was het vroeger. Ja. En dat was best een grote, toch? Dat was de grote, ja. Ja, we hebben nu ruim 52 gevestigingen over heel het land. Oké, okay, dat is best veel ook, ja. We willen wat meer aan de naamsbekendheid doen. Vestigingen Middelburg, Goes en Terneuzen. Zit jij ook met in een gesprek? Want jij kijkt veel geconcentreerd. Oh, je zit in een gesprek, sorry. Je kan ook eens luisteren, hè? Zit jij ook in een gesprek? Ja, ook in een gesprek. Nee. Ja, dat is een slimme dit. Iedereen zit in gesprek. En zijn jullie ook blij, dames en heren, op de nieuwe... Heel blij, ja? Zeker. Het is echt de eerste ochtend nu, toch? Het is de eerste ochtend, ja. En grote veranderingen, zeg van nou... Ja, het is allemaal fris en nieuw, hè? Ja. Mooi. Maar ik kan me ook voorstellen, nu zitten jullie wel allemaal tegen elkaar aan te kijken. En nou ja, je hoort mij er nu even doorheen gillen, maar... heb je daar niet meer last van elkaar hier, of juist niet? Tot nu toe nog niet. Tot nu toe nog niet, nee. Ervaring nog leren. De laatste klus qua behang. Ja, het ziet er wel mooi uit. Ja, nou, laatste klus. Ja, bijna klaar, ja. Kijk, daar ziet er net een glimp van de EHBO-spullen. Wat is dat? Altijd nieuwsgierig wat er achter de deuren zit, hè? Ja. Hallo! Spul? Ja, het is klaar. Ja, het is klaar. Ja, het is niet meer van ons. Hé, leuk, hè? En Mirjam, nou ben ik hier toch. Nou wil ik natuurlijk ook even wat aan jou vragen. En jij bent hier natuurlijk de manager, hè? Van de Middelburgse vestiging, begreep ik net. Ik dacht eigenlijk dat je heel Zeeland deed, maar dat is niet zo. Nee, ik doe Middelburg en vanaf 1 mei doe ik Zeeland en Zuid-Zeeland. Oh toch? Dus ja. Dan, nou ja, kijk, dan zat ik toch in de buurt. Even gestapt en getrapt. Maar jij bent, nou ja, ik ken jou ook echt al heel lang uit de uitzendwereld. Hoe lang werk jij al in het vak? Ik ben in 85 bij ASB begonnen. 85? En daarna is het VWO geworden, tijdens uitzendbureau en nu actief werkt. En ASB zat in de Lange Noordstraat. Klopt. En VDO zat op de Beenhouwer Singel aan de overkant. Oh ja, ja, ja. Hele leuke foto's van. En nu, toen op de Lange Geren en nu hier. En het is gewoon een prachtig pand. Ja, ja, jij bent, maar omdat je er zo langer dan in werkt, kan ik dan ook vaststellen dat het gewoon ook je lust in je leven is? Of is dat gewoon toeval? Of kan niks anders? Nee. Dat heb jij ook wel eens. Dat zeggen ze ook wel eens. Ja. Nee, ik vind het echt heel gaaf. Ik vind het leuk met klanten te werken, met uitzendkrachten. Ik heb een echt super team en als je die dingen kan combineren, dan vind ik het gewoon heel leuk. Ja, dat is gewoon een leuk onderdeel van het vak. Hey, en zijn jullie ook verhuisd of naar hier vanwege groei? Of is dat vooral omdat het andere pand gewoon toch echt iets te klein was en dit lekker ruim? Nee, een groei. Veel meer mensen. Ja, we zaten altijd met 4 mensen, we zijn nu naar 12 gegroeid. En een stukje voorwerk ook al omdat we de Goes willen openen. Maar dat gaan we pas later in het jaar doen. Eerst dit gewoon. Hey, heb ik daar een primeurtje? Het is natuurlijk een andere stad, maar... Ja, maar ook een mooie stad. Zeg, ja. We gaan zo even een broodje eten. Gezellig. Ja. Okay. Leuk. Dag. Maar dit doen jullie alleen op vrijdag toch? Samen eten of niet? Nee. Echt? Hè? Maar niet elke dag smals hoor. Nee? Je eigen brood. Ja. Hij heeft wel dat meegemaakt natuurlijk. Ja, ik snap wel dat ze er ook wel voor wilden gaan, zeg maar. Dat is wel heel mooi inderdaad.